Marcel, gefeliciteerd met je verjaardag. We houden heel veel van je. Ja. En we hopen dat er nog eens een keertje 50 jaar bovenop komt, hè meiden? Nou, dikke kus. En geniet van het filmpje. En we proosten er op eentje voor jou. Doei! Hallo Marcel, gefeliciteerd met je 50e verjaardag. En nog een hele fijne dag gewenst. Nou Jeroen. 50 jaar, ouwe lul. Groeten. Hey Mars, van harte gefeliciteerd. 50 jaar, jeetje. Je bent altijd mijn grote broer geweest en dat zal je ook altijd blijven. Maar ik vind 50 ja. Toch wel een echt een heel ding. Jeetje, ik zie ons ook nog helemaal niet zo, weet je dat? En dat duurt voor mij nog 4 jaar. Ja, maar, ja, ja. Ja, het voelt gewoon heel gek om al te bedenken dat we straks allebei daar zijn. Maar je bent er wel en we hebben heel veel leuke dingen meegemaakt en dat doen we nog steeds. Ik ben super trots op jou, hoe je de zaak hebt voortgezet van papa. Wat voor waanzinnig lekkere woonplek je hebt gecreëerd in Brabant samen met Hester en jullie twee dochters. Ja, je hebt maar 1 minuut om, ga je nou zijn hele levensloop? Nou, zo ongeveer, dat leek me leuk. Het is... Nee, ik ben trots op je broer en blij voor jou en ik wens je alle geluk en een super mooie verjaardag en op naar een gezond en gelukkig volgend levensjaar. Oké, nou Marcel, ik weet er alles van wat 50 is, 50 plus inmiddels, maar het doet geen pijn, dus daar kom je zeker wel doorheen. Dus hartelijk gefeliciteerd en een hele prettige dag. Doei! Doei! Hallo Marcel, met mama. Ik wilde je van harte feliciteren met je 50ste verjaardag. Wat natuurlijk weer een mijlpaal is. En je wordt vanzelf weer ouder. Ik hoop dat je plezier hebt van je hangmatje, wat je gevraagd hebt. En dat het een hele fijne dag wordt. Dikke kus en knuffels, mama. I'm such a bore, I'm such a bummer. There must be more behind the summer. I want someone to make some trouble. Been way too safe inside my bubble. Oh, take me out and keep me up all night. Let me live on the wilder side of the light. Zorionak Marcel. Marcel, dat is gek hè, dat ik er ook nog op sta. Ik wil je een hele fijne dag wensen met je 50ste verjaardag. Op naar de zeker de 80. Proost. Doei. Marcel, van hartelijk gefeliciteerd met je 50ste verjaardag. En heb je nog lang
Take 26. Nee, jongens, even serieus. Dit is take 37. Hoe wel? Dat is niet goed gegaan. Wij zitten hier van 4 uur. Het is nu 10:08. 10:08. Oké, wij zitten hier ruim 4 uur. Ja. Ik begin wat. Het gaat niet alleen om de verhalen, maar het is wel serieus dat we echt wel heel lang over Marcel hebben. Tuurlijk. Laat ik het nu wel even. Wel gezellig. Of niet zo gezellig. Ja, dat is We zitten natuurlijk als idioten bij elkaar, maar we hebben een sneltestje gedaan. Ja. We waren godzijdank allemaal negatief, dus dat is goed. Geen zorgen over onze gezondheid. En waar ik denk dat wij. En dan vanaf nu heet het geen Marcel en vanaf nu praten we over Spaanse God. Een van de vele verhalen. Zal ik dan beginnen? Want ja, ik zit natuurlijk in zijn jeugd. Ja. En ik weet nog heel goed dat we bij VVGZ voetbalden in een selectieteam. Goed geval had ik het 10 euro. Ja, en ik was het 37. Ik kreeg als buddy een jongen met achterstand op de maatschappij. Een soort waaijong jongen. Ja. Die wilde helpen in het voetbalteam. Nou, Marcel sprak ook niet zo goed Nederlands. Nee. Daar heb ik hem natuurlijk geleerd. Voetballen was oké. Okay. Dus ik heb hem ook weer voetballen. Maar hij kon beter voetballen dan tennissen. Ja, ja. Tennis was natuurlijk helemaal niks. Maar ja, tennis is ook niet echt. Tegen Robin. Hij voelde zichzelf wel de Sergio Oliveira. Ik zal jullie vertellen, hij heette de Spaanse slager. Was voorstopper en hij speelde eigenlijk best heel aardig. We hebben daarna nog een voetbalteam met vrienden opgericht. Het lastige daarvan was dat er meer drank was dan voetbal. Maar we hebben nog een jaartje of 4, 5 met een groep gasten gevoetbald. En daarna is hij uiteraard een beetje in onze groep gekomen, want dan is hij gaan tennissen. Ja. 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 En dit is eigenlijk toch een beetje een tennisgroepje. Eigenlijk sinds hij Hesterich leren kennen is hij een klein beetje gewoon terecht op pad. Dat heeft toch wel de goede tik in de... goede richting gekregen. Ondanks dat we hem wel kennen en hopen hem hebben meegemaakt. Ja. En, maar ja, als je dan maar een hartje denkt, dan Marcel, wat is even dat we allemaal ontmoet verhaal vertellen? Jij hebt een meest slechte verhaal. Maar even voor de kijkers, Lassie, leg even uit. Ja, dat is een synoniem voor Rolf. Ja, we zijn wel best wat uitleggen. Take 37. Maar wat is het verhaal? Ja, het verhaal dat ik me herinner natuurlijk aan Marcel. Ik heb ook vakanties meegemaakt, Marcel. Jij ook, met mij samen. Zeker. Het mooiste verhaal dat ik houd nu kort, want ik heb hem al heel lang gemaakt. Dus, wel smeuïg, hè? Het moet wel smeuïg verhaal zijn, hè? Ja, nou ja, we gingen eerst even bij de Chinese Barcelona, wat in het restaurant was, wat nog open, althans, wat nog niet gereserveerd was voor mensen zoals wij. Was dat een bijzonder jaartal, Chinese Barcelona? Nee, het was nieuw. Was het Millennium dan? Millennium? Ja, dat was 2000. Ja, dat komt inderdaad. Het was op Plaza de Catalunya, druiven plukken en champagne drinken om 12 uur. En daar was Marcel een beetje de Spaanse koning op de plaza. Dus dat kan ik me nog goed herinneren. En nog vele andere verhalen. Maar ja, ik vind het wel apart dat jullie hem echt heel anders kennen dan ik. Hè? Ik ken hem natuurlijk alleen zakelijk, alleen van zijn serieuze kant. Ik ken hem eigenlijk van geen andere kant. En tennis natuurlijk. Ja, en de verhalen die hij heeft. Tennis kan ik niet helemaal serieus nemen. Maar ik heb wat voor jou een verhaal. Vertel eens een zakelijk verhaal waarvan je zegt: heb ik mijn promotie mee geregeld of daar ga ik nu mijn promotie mee regelen? Nee, dat niet. Nee, we zijn gewoon een heel goed team. Ah, ja. Take 40. Sorry, Jeroen, je hebt jaren met hem geskiet. Hoe was dat? Hoe was het in de sport? Hetzelfde. We waren altijd standaard op één kamer. En meestal was ik dan wel ziek of zo. En dan lag ik een paar dagen in zijn gezicht te blaffen. En hoe zat het dan wel douchen? Het douchen was dan altijd, weet je wel, we hadden gevecht wie gaat als eerst douchen. Want er waren maar één schone handdoek was er altijd maar. Dus die glipte altijd al voordat hij de wekker kwam, ging hij altijd onder de douche.
ging hij zich afdrogen, zijn handdoek was eroverheen en hing met een beetje terug half haar. Ja. Tot ik ging douchen. Godsamme, de rest ben ik met bruine handdoeken, weet je wel. Dus ik was altijd, ik ging altijd wel goed, zeg maar. Hoe zat het met het zwaffelen? Ik heb wel eens een verhaal gehoord over zwaffelen. Dat weet ik niet van. Ja, dat weet ik wel. Hoe was dat dan, Steve? Ja, dat was weer op zo'n avondje, zeg maar, op de wintersport. En, we kwamen natuurlijk weer met veel sapjes op van me thuis en dan lag Jeroen weer als eerste te slapen. En nou, dat was natuurlijk wel uit zijn broek. En even tegen je dat wangetje aan van Jeroen. Ja, ja, dat zie je nog steeds. Ja. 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 Maar dat is ook raar als je niet slaapt, dan is het ook goed, hè? Dat vind ik dan wel. Ik ben dat al niet rammel aan elkaar. Ja, ik denk wel even voor die heren. Goed dood hier, morgen. Leuk bent. En Robrecht, dat tafeltennis in de garage, vloor je wel eens van hem of liet je hem in? Ik vloor nooit, liet hem af en toe wel eens winnen, dus ja. Ja, je moet hem af en toe wel laten winnen, want anders is hij onstaanbaar. Ja, nee, dat was een gedegen tegenstander. En ook met zijn vader bij hen thuis, met zijn drie lekker tafeltennissen. Het waren de zware potten, nee, dat was wel aan elkaar gewaagd. Daar ben ik heel eerlijk in. Jullie denken er anders over. Jullie denken dat ik natuurlijk te sterk ben. Lieve Marcel, van harte gefeliciteerd met je 50ste verjaardag, jongen. We drinken er eentje op je. En wat gaan we dan zeggen, jongens? Hoera! Gefeliciteerd met je 50. Woe! Hiep, hiep! Hoera! Marcel, goedemiddag jongen. Selamat atas ulang tahun. Marcelino, felicidades e tu cumpleaños. Ja, Mars, van harte gefeliciteerd dus eigenlijk, op zijn Nederlands gezegd. Ja, 50 jaar. Je had waarschijnlijk wel begrepen dat het de Indonesische en de Spaanse versie was van gefeliciteerd met je verjaardag. Want ja, dat kan natuurlijk niet uitblijven, hè, wij als internationaal gezelschap. We kennen elkaar al meer dan 15, misschien wel zelfs 30 jaar. Hè? 30 dus, jaar, ja. Dus ja, Mars, wij dachten eigenlijk van, laten we eens wat leuks doen. We hebben dit geheel zelf verzonnen. Misschien dat er ook nog andere mensen meedoen, dat weet ik niet. Maar in ieder geval, wij wensen je een hele fijne dag. Ondanks dat het misschien allemaal een beetje een rare periode is. En ja, Marco wil ook nog wat zeggen, geloof ik. Ja, ja eigenlijk één ding kan ik maar zeggen tegen je. Ik wil het glas op je heffen, jongen. Ik zeg, per zo lang. En als jij zegt... Ja, ik was vergeten. Salute! Maatje, van harte gefeliciteerd met je 50ste verjaardag. Dat we nog maar veel biertjes mogen drinken en heel veel plezier hebben met elkaar. Proost! Hey Marcel! Hey Dianus! Gefeliciteerd jongen met je 50ste verjaardag. Het is al eventjes geleden dat we elkaar hebben gezien. Maar ja, dat is door deze tijd is dat ook wel logisch. Maar de tijd heeft niet stilstaan en de magische leeftijd heb jij ook eindelijk bereikt, jongen. Weet je nog, 25 jaar geleden stonden we al feestend en housend op afterparties. De tijd gaat supersnel. Maar desondanks, onze vriendschap duurt al zo lang en dat wat toch iets heel bijzonders is. Dus bij deze jongen wens ik jou een hele fijne dag. Maak er een mooie dag van. En laten we hopen dat we ons 50ste levensjaar nog een keer kunnen vieren dit jaar. Ciao. Proost. Proost. Mooie dag. Marcel, oye, que me han dicho que alguien cumple años y vamos a llegar casi a los 50. Ay, parece mentira cuando te conocí ayer con tu padre en pantalón corto. Ay, te has convertido hoy en un hombre hasta respetable y todo. Ángela María, tú sí que sabes, tantos años y sigues dando la guerra. Bueno, chico. Es lunes y no tengo otra cosa mejor que hacer que hablar contigo. Ya están las cosas. Pues aquí, en el parking, a punto de llegar a la oficina, a los headquarters de Tubacex. Cuídate, tío. Felicidades y que sean muchos más y que los veamos juntos. Marcel, compañero, a ver, estamos aquí unos cuantos reunidos para darte la enhorabuena por tu 50, bueno, por el pésame. A ver, aquí estamos aquí en la entrada de los headquarters, aquí verás, las chavalas también, todas reunidas.
Aquí tienes a toda la trupe. Colega, feliz 50 aniversario. Aquí tienes un fenómeno, que se nos retira nada. Manique, how you doing? Happy birthday, my friend. Enjoy your 50 years old, ok? Bueno, colegis. A ver, aquí la hago con Vega. Marcelino Panivino. Chicos. Breaking the law a bit, congratulations. A ver, Chemi. Felicidades, Marcel, por tu 25 cumpleaños. Te vas a quedar sin ceste, cabrón. Colega. Hey, Marcel. Happy birthday for next week. Gutted we can't be there to share it with you in person, but as soon as the lockdown rules are taken away, I am on a plane and I'm coming to buy you a beer. All right, mate. Have a good one. I'm Marcel. Happy 50th birthday from us at Amadou. Yeah, happy birthday, Marcel. You catching me up, mate? Nearly there. Have a good one. All the best, mate. Carry me away. Carry me away. Carry. Ciao, Marcel. Feliz cumpleaños. 50. ¿Qué edad? Que tengas un buen día con Esther y tus hijas. No es un gran fiesta en la casa de los Pilares debido a la corona. Cumplimos con santé por su salud. En heb je nu geen idee wat we zojuist zeiden? Dan is de volgende talencursus wellicht een aanrader. Salud! Wat heb je nu in je hand, José? Unas papas en unas pagueras para puras papiras. Ja, nee, José. Je hebt nu een peer en een pak toiletpapier vast. Sí. Leg dat pak toiletpapier eens weg en pak die appel eens. Je zou een appel en een peer vasthouden. Unas papas en unas pagueras para puras papiras. De pakketjes papures papiras is wegleggen, José, en pak die peros eens. Peperos. Unas peperas en unas pagueras papuras. Hey Marcel! Hey Marcel! Gefeliciteerd met je 50ste verjaardag! Proficiat! Je bent de piep! Hoera! Proost! Proost! Op de volgende 50. Mm-hmm. Lang zal die... Nee, we gaan niet zingen. Geniet ervan vandaag, Marcel. Gezellig met je gezin. Wees lief voor elkaar. Pak een lekker borreltje. Een lekker snackje. Lekker eten, lekker drinken. Gezellig met elkaar. Maak er het beste van. En wij komen gauw langs om samen ook een drankje te doen. Ja. Proost. Mooi dag. Doeg. Doei. Hi, Marcel and family. Really, really happy birthday. It's 50 years, which is a lot. And keeping all the hair, which is also very remarkable from my side. And I want to tell that you are the commercial inspiration for all the Tubatex group. And try to change as little as possible. Okay? Hola Marcel, nos han chivado que hoy es tu cumpleaños y que es una cifra además así como muy redonda. Así que nada, vamos a felicitarte el cumpleaños, aquí la familia Echevarría, pero esto está un poco aburrido, así que yo creo que tenemos que decorarlo un poco antes. Así que nada, danos un minuto y ahora volvemos. Bueno, esto ya tiene otra pinta, así que ya podemos felicitarte. Te vamos a cantar un Sorionak Zuri, ¿vale? Una, dos y tres. Sorionak zuri, sorionak zuri, sorionak Marcel, sorionak zuri. En español, venga. Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, te deseamos voces, cumpleaños feliz. Pasad un buen día, besos a todos, adiós. Adiós. Hola Marcel, ahora te voy a cantar cumpleaños feliz con el piano. Thank you.
felicidades. Hello, Marcel and family. Happy birthday, Marcel. Hope you enjoy your day. All the best and hope to see you soon, okay? Ciao. Ciao, Marcello. Happy birthday, my friend. Come on, you're only getting old, but probably also wise. So enjoy and buon compleanno. Ciao, bambino. Hola, Marcel. Espero que disfrutes del cumpleaños y de la sorpresa. Have a nice birthday. Greetings from Spain. Bye. Okay, hey Marcel. Hey Marcel, 50 man, wat een leeftijd. Oude sloopkogel, 50. Dan ben je echt aan het begin van het aftakelen. Of in ieder geval halverwege het aftakelen. Nou ja, in ieder geval heel veel plezier met je corona-lockdown verjaardagsfeestje. En als de mondkapjes af mogen, dan komen wij natuurlijk wel heel gezellig eventjes wat drinken en een cadeautje brengen. Ja, toch? Vooral veel drinken. En vooral veel drinken. Klein cadeautje. Hey, ciao, en geniet ervan. Doeg, doeg. Hey Mars, een aantal jaren bewaak ik een foto met mijn leven en wacht ik tot dit moment is gekomen. Maar ja, we hebben corona, maar we hebben ze wel. En wij wachten op een geschikt moment dat we deze toch nog kunnen gebruiken. Want je denkt toch niet dat ik dit ga vergeten. Tot snel! Een woord van de immigratiedienst. Feliz cumpleaños viejo. Ahora perteneces al club de los sombríos grises. Desafortunadamente, nos podemos calibrar por corona. Condoma. Pero beberemos un salud. Hasta pronto. Gran beso nuestro. Zo, wat timing ook, jongens. Mars, op je gezondheid. Proost, ouwe. Hoi, hoi. Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz. Te deseo, Marcel. Cumpleaños feliz. Dear Marcel. Happy, happy birthday. Muchas felicidades. Now starts the best decade in your life, at least so far. I wish you all the best, health, love, fun, hope, curiosity, good friends, good dog, to enjoy your children, because they grow very fast, as you see. So, in summary, all the best. Huh? All the best, Marcel. You deserve it. And I know, you know I love you. So, take care and enjoy with the friends and the family, your day and the whole decade. Huh? There's a lot of things to do, a lot of things to enjoy. So, good luck and all the best. Congratulations and happy birthday. Thank you. Bye-bye. Happy birthday to you. In de wei staat geen koe, want de koe is naar een feestje toe. Happy birthday to you. Ipipip, gefeliciteerd. Ipipip, hoera. Ipipipipip, hoera. Dan moet opgedronken worden. Gefeliciteerd, Marcel. Fijne verjaardag. 50. Houdoe. Ouwe Abraham. Doei. Houdoe. Hey, goedemorgen Marcel. Eigenlijk was het de bedoeling om een lange speelfilm te maken ter ere van jouw halve eeuw. Maar goed, door alle COVID-restricties en dergelijke zat dat er even niet in. Dus ja, ik film me nu maar even terwijl ik aan het oefenen ben voor die barre tocht naar Santiago de Compostela. Jij begint meestal naar één glas wijn of één fles wijn, ik weet eigenlijk niet precies hoeveel. De raadskallen dat jij nog eens een keertje op weg gaat naar Santiago. Dus ik denk, nou ja, ik moet in ieder geval een oefening om me aan te haken als het zover is. Dus nou, bij deze. Ik heb ook nog eens een keer gehoord dat iemand me in het vliegtuig, of in ieder geval op blootsvoets, naar Santiago ging.
Maar halverwege vroeg de stewardess toch of hij zijn schoenen weer aan zou trekken, omdat andere mensen er last van hadden. Dus, maar goed. Hey gast, fijne verjaardag. We spreken elkaar snel. Hopelijk met een biertje erbij, een fles wijn. En dan gaan we allemaal weer praten over Santiago. Dus gast, fijne dag. Ik spreek je later. Hoi. Hola, feo español. Felicidades por cumplir 50 años. Hartelijk gefeliciteerd, Mars. Gewoon even in het Nederlands. Beetje 50ste verjaardag. Mooie mijlpaal in het leven. En dat we maar nog mooie jaren kunnen volgen, vriend. Tot snel. En dat we er maar snel even een drankje op kunnen doen. Nou, fijne dag! Dag! Let's all celebrate and have a good time.